Môre Suid-Afrika en die res van die wêreld. Dit is nou my ontbyt wat ek eet. En natuurlik, hy is die man wat dit gemaak het. Dit is Styron, die eienaar van Utopia. En soos julle kan sien, hier is my vriendin. Trots geworden zijn. Kijk, jullie als ik eet, dan voel ik zo'n een wet vrouw. Ik voel zo'n een wet vrouw. Kom maar, ik wil jou eisen. Nou, toe nou, Sikkels. Mense, my hare is nou so, ek wag nog vir Michael om te kom om my hare te joes. Want ek is die hele dag in die swimmingpool, ek en Mega baby. So nou gaan ek eet. O, ek hou van die lekker La Italiana saus. Ik heb mij redelijk gediend van mijn kool gisteren. Die kool was baie lekker. Ik heb lang als kool gegeten. Heel lang als. En die vlees is net so lekker hoor. Blomkool. Maar wij blanken. Hy is Kop. gewone kool. Het is een wonderkool, man. Hy is gewone kool. Hij is kopkool. Ek wil maar nog nie weer vinnig eet. Ek het een keer 'n video gemaak. Nee, 'n video waar ek eet daar in Appington. Toe iemand die video so geëdit dat ek net alles in my mond indruk en so aan. Hulle is mos lelik. Maak hulle 'n meme daarvan. As ek nog vreesig is, soos daai. Nou kom ek eet maar stadig. Gaby, dit doen maar seker jou naels. Ik wil nog gewoon As dit. Daar is nog van hy. Ik wil zo kwijt te mogen, mijn naam voor. En ik achterna. Ik wil maar niet. Maar als die beetje maar niet aanvragen. Nee. Sorry. Hoekom vra jy nie? Nee, meneer, ik kan zo uit. Alles is correct. Ik moet maar nog niet bereiken. Net bang hoor, als ik voel mijn naam. En ik voel het met mijn naam zo op. En ek drink met my man. Ja, jij drinkt je naam op en ik voel je naam. Ik wil nog gewoon. Actually, dat jy so suffer. Nee, de lelijke, je kan niet, wil niet. Dank je, Pang, goed machine. Kyk wat jy doen. As ons nou na Patse man se naam te gaan. Heb je kans? Dan laat jy by Pakan, dan met die toffer ons 'n Nendo hoender bestel. Op internet die Nendo sien. Ek lus 'n Nendo vir chicken licken. Maar je laat de KFC, Ons weet ek KFC maar je laat de wat? Je laat de street. steers en ons het Ons het in. Ons het in Nendo, ek is met 'n Nendo meisie. Maar ons het Jy is hoort. een van die plek en ons het is 'n KFC en goed ons het niks. Ons. Ons het niks, ons leven maar daar. Nou KFC, julle sal met Victoria West toe gaan. Sien soek julle daar. maak 'n plek oop. Nou nog honger, ik heb gegeten, maar ik wil, als ik eet, ik wil voel ik het gegeten. Dis nie gister geëet het. Als ik de vrede ook aan het gaan in hang. What's love, kat? Lekker. Leila, maar maar nog eens. Jullie de Leila wil je van mij geven niet. 2 vir 2. Ek is nou kyk by eet 'n drankie gaan ek nog ou. As jy maar jy is nou nie 'n drinker hè. Maar my voedsel. Guys, ik kan niet, ik wil nog niet zo. En dan, ik kan, ik ben zo blij. Ik ben zo blij, ik kan niet. Mense
Zita, ik kan net zo, ik zoek nog 4 sneetjes brood. Ik kan je 2 eiers nog maken. Hallo Fasie, ik. Ik maar zo blij. Je hebt gehoord hulle sê, die ijskas is ons en ons gaan eet soveel as ons wil. Hoe voel? Fasie, ik kom je volgende week huis toe. Toen lig je stukje. Zeg ik kan nie. Hulle kyk vir die Leila, ze wil die deel, ze wil... Kos is te lekker hoor. Ik kan niet, het is nog erg goed, ik kan niet. Zeg dan ze met, oh ja. Hallo julle morgen, Geraldine. Mijn aanzakjes is bij de huis. Alles hebben mijn oma. Ja, de mensen zetten lelijk, je moet mij ook grieën. Sy het haar regverdige deel gekry, Suid-Afrika. Hier teken sy vir willige ou nie. Julle is maar nou zo, julle leven maar zo aan. Kom ons leven kaap leven, deel sharing, sharing. Ons leven die kaap leven. Ons altyd chubby kinders. As dit nou Gibbelo geweest sou sy vir jou gedeel het. Maar ek is 'n chubby girl. Is so right. So, Julle langs kem af my bietjie. ek gaan weer maak. Ek gaan hom vra. Leila, wie, ik wil kom maar leren vandaag iets. En die home choice, die mensen wat op je live is kan van mij zeggen, ze zeggen je liegen verkeerd. Als je wil nog heen, ze ons alle twee willen heen. Okay. En het is net leuk als één mensen verstaan. Ja. Home choice, Is zet ook waar. om regen. Is waar, ja. Zo als je nou gaan vragen, zeg je, ik kan ze zelfs nog voor die zorg. Je moet niet zeggen, ze en achterna, dat wil jij weer heen. Dat werkt Is waar, niet is zo. waar, is waar. Home choice, als het waar, als het recht. Is Kom waar. on, choice, en net met ze zeggen je liegt of ze zeggen, als je zo niet. Net jy praat die waarheid, Suza. Moet niet nou loop zeggen, Ziza, vraag nou. Zeg net hoe, ik is Ziza nog eens van de hismoor. Dan gaan die moest van ons achter. Maar hoe gaan we zien dat die Ziza zijn hier niet groot eten. Maar jij is net achter je rug, als jij ook een groot eten. Die stemmen mensen 100% samen. Maar dit is so. Nee, Donnie waar. zei. Guys, worry. Even goed in waar. de te brengen. Ik ga hier krijgen die smoor maken of met de crème. Als zoek de Leila ook aan nog. Maar de Leila zei maar net niet voor die persoon zo niet. Hij zei achter die persoon zo. Die tijd van, als dan nou moet pakken komen worden, zie je die grooteters. Verstaan jullie? Maar als ons alle twee die grooteters. Is waar. Nee? Nee? En ik weet je gaan toch nog van die smoor van liggen. En ek kreer. Ah, sê! So praat ons! Hoor julle dat? Ek praat die waarheid. Ja, nog van die smoor vat nie. Natuurlijk. Ja, Nou vra jy my nou. Dit gaan my so voorbaarlik kyk as ek my vra. Verstaan jy? Ai, ek weet nie. Ai, dis so lekker.